met je vrienden op de fiets, op een hele warme dag. Een dikke wheelie uit het niets, maar er was niemand die het zag. Dus toen maar helemaal vooraan, op je voorwiel langs de sloot. Op je zadel toen gaan staan, met je billen half bloot. Wat begon als heel erg leuk, eindigde in de poel met een gecompliceerde breuk en geen tand meer in je smoel. Eigen schuld. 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 Ik had dat blijkbaar niet super duidelijk uitgelegd. Dat meezingen, dat mag dus in principe bij het refrein. En dat refrein is eigen schuld. En vooral Erik vindt het leuk als jullie meezingen. En dan zie je een aantal jullie denken, ja nee, maar wacht eens eventjes. Ze doen het vast vaker. En dat is in zekere zin waar. En dan denk je, ja, maar dan wordt er ook vast wel vaker meegezongen. Heus niet alleen als ze in een debiele tent op een grasveld in Nijverdal staan. Maar ook ergens anders. En ook dat is in zekere zin waar. Dan denk je, ja. En dan is dat meezingen dus al lang niet meer zo bijzonder als de eerste keer dat dat gebeurde. En misschien is het op termijn zelfs voor Erik gaan wennen en gewoon geworden. En mocht je dat denken, kan me dat voorstellen. Dan daag ik jullie uit om als jullie straks bij het tweede refrein besluiten om met z'n allen uit volle worst mee te zingen. Dat ze in de rest van de school denken, nou er mag wel iets minder in die tent. Dat je dan tijdens dat meezingen heel eventjes naar Eriks gezicht kijkt. En dan moet je je afvragen of je zo'n gezicht zou kunnen spelen. Heb je het echt oprecht ontzettend leuk als je meezingen? Dat is geen grap. Je hebt je leven lang gestreden voor de rechtspraak in dit land. Goed hier en daar wat slordigheden, hier en daar over de rand. Geld stroomt als water naar je toe, voor elk half gezien dossier. Maar het is een waarheid als een koe, water stroomt slechts naar beneden. En je bent niet meer zo'n vent, en al hou je je nog groot. Omdat je de maffia maatje bent, van de kelder in de goot.